De treien reuzen van Royal Deluxe hebben jood weer een soort volk naar Ljouwert Lutsen. De doeker wie vanzelfs heel populair. Via wij het grootste spektakelstik spelen hem al bij het Vliet. Daar kwam de doeker een bregertje in, maar daar wie een oplossing voor betocht. Hij waard losmaken en oordroegen on een orenkraan die hem oer die bregen hinnen tilde. En de wielst, even verderop, in de harmonie. Hij heeft een tuigje aan. En gaan we de spierspanningen even opzoeken in de nek en de schouders en die gaan we wegwerken. Zodat hij weer wat soepeler wordt en minder last heeft van spierspanning. Want het kost het wel wat moeite om deze reuzen in beweging te brengen. Het smiet echt heel specifieke pintjes op. Nek, schouders of met name, omdat ze aan touwen zitten en hangen en trekken. Er zijn ook wel mensen bij die hebben last van de rug. Dat kan ook te maken hebben met het neerkomen en de manier van trekken. En heel soms hebben we daar een bovenbeen of een paar kuiten erbij, maar hoofdzakelijk is het nek en schouder.